ING gaat systemen optimaliseren. Er wordt efficiënter gewerkt, digitaal, meer dingen gebeuren. En dat kost gewoon heel veel mensen hun baan nu op dit moment. Op de vestiging in Ljouwert werk je op dit tijd 2200 mensen. Het vakbond hier er al afspraken maken met de leiding van ING over banenverlies. Daarbij zijn dat reorganisaties stapsgewijs plaatsvinden en net maar zulke grote gevolgen als nou. Deze reorganisaties zullen gevolgen hebben voor de vestiging in Ljouwert. Hoe dat correct uitpakt is nog net bekend. Ik weet alleen de landelijke getallen, hoeveel mensen er zijn. Ik weet dat er dus 1700 vaste mensen FTE uitgaan en 1000 gedetacheerde inhuur. Dat gaat eruit. Of dat in Groningen of in Leeuwarden of in Arnhem is, dat weet ik op dit moment niet. En dat willen we graag weten van ING. Voor de vaste werknemers is er een sociaal plan. Voor een grote groep orenmaarwerkers laat dat oors. Voor flexwerkers betekent het eigenlijk, als ze een uitzendcontract hebben, is dat ze gewoon dat ze geen rechtspositie hebben. Dus als het werk ophoudt, dan is het einde oefening voor ze. Dan moeten ze naar de WW. De vakbond willen de komende weken verder oorlis met de directie van ING om duidelijkheid te krijgen over het exacte banenverlies in Ljouwert.